dingen. Ja, nee, maar dat wil alleen maar zeggen dat je onderhoud pleegt hier aan de... Ik heb al eens voordelige roet gezien, laat ik het zo zeggen. Oh. Maar dat is toch ook meer als een dagtaak, denk ik, ja, of niet? Ja, we doen alles met de tweeën, de mannen niet. En wat is ook een man noemen doen? Hij is daarvoor met de shovel bezig, met een monteur die ook heb wat. Met de shovel bezig? Wat is het maken dan? Nou, dan ruimen we voor het terrein met op. Hebben die tek wat er liggen van de omers bij. Dat gaan we dan opruimen. Hè. Dan gooien we dan een shovel. En als we met de kruiwagen moesten gaan doen, dan is het weer gevreugd. Dus die losse takken, dat is nog van het onweer? Ja, dat is wel allemaal van gisteren. Dus dat is weer rommelij. Normaal is het zo. Wat een prachtig uitzicht op de groeven, hè? Ja. Schitterend. Annemie. Hoi. Hallo. Hoi, Annemie. Wat op de televisie gaat vertellen over de haven? Ga ik even vertellen, Kie. Oh, kijk, dat huren we hier. Oh jee. Ik heb me niet gesoigneerd. Oh, je ziet niet gesoigneerd. Oh. Goeiedag. Dag mevrouw. Dag, ik ben Annemie Winkers. Hallo. En dat is mijn man, dat is Tom Winkers. En we liggen al 29 jaar in deze jachthaven. 29 jaar? Ja. Ja. Ook dus altijd met dat buurtje? Altijd, dat waren ze eerste boord en dan zien we nog altijd verliefd op. En die blijven voor ook al. Zolang als het geeft, proberen voor die. Hartstikke leuk. Proberen voor het even vol te houden. We zien inmiddels gepensioneerd 4 jaar. Dus we kunnen volop genieten. Wat leuk! Ja. Goedemiddag, ja, je kunt hem ook van binnen zien, als je wel mag weten. Echt hoor? Ja, ga maar binnen. Nou, Rudy is wel wat gewend met de camera. Ja, Rudy. En Jo, dat is net een naap. Het slingert van boom tot boom. Kijk, wie is het? Geert heeft van Elena. Ja, ken ik. Ik heb al niks erin gezien. Van het programma Ongerweg. Ja, Elena. En we worden Ongerweg en we komen heel langs. En we dachten van eens kijken of er leuke mensen zien op het buurtje. Oké. Wat, ik zou zeggen... Annemie, wat is dit? Ja, dat is dus nog het buurtje van onze zoon. Maar die is inmiddels geïmmigreerd naar Mexico. Dus het is nu ons buurtje ook geworden. Leuk, hè? Die is geïmmigreerd naar Mexico? Ja. Ik dacht naar Jamaica. Ja. Want dat staat erop, ja, hè? Ja. Dat klopt wel. Hé, maar Annemie, wie het de zoen trouwens? Wat bleef? Wie het ook een zoen? Peter Winkers, ja. Wat duidt Peter in Mexico dan? Peter is geïmmigreerd omdat hij niet gelukkig was. Hij vond de vrouw niet van zijn leven. En die heeft er in Mexico die gevonden. En nu is hij helemaal happy. En over 2 weken komt hij. Dus kind je misschien zo'n gesprek houden. Och, wat een mooi verhaal. Ja. Ja, wanneer heeft hij de vrouw van zijn leven gevonden? 3 jaar geleden. En wie ging dat dan? Peter had de HAO gedaan en die koos goed Spaans. Maar dat Spaans wat ze in Mexico spreken, dat spreken ze, dat leert ze niet. Dus er is naar de universiteit gegaan om nog in een blok Spaans, zeg maar, wie ze daar praten. En daar liep Lydia rond, die werkte daar op kantoor. Die was afgestudeerd in de, wie heet het, secretarschap. Nou ja, kom even niet, wat? En ja, dat klikte meteen en zodoende. Leuk. En nu hebben we voor familie... Een Indiaan? Ja. Ga maar naar binnen, kind. Ga maar naar binnen, dan kind. Groep maar allemaal naar binnen en ga maar naar binnen. Is dat leuk? Moet we voor leeg maken? Ja, geef ze dan even mij aan boord, Annemie. Jazeker. Want ik... Moet ik leeg maken? Moet ik... Maar nee. Ja, weg. Geef dat allemaal, meneer. Oké. Gaat je wat? Oh, maar die hier. Oké. Echt wel leuk. En hij leed een... Duitse Tommy Pieper ook, hè? Ja, we zien al van 16 jaar of bij elkaar. Ja, bij elkaar. En ik ken hem niet anders dan met de piepersluft dat er dan met geboren is. Soort... Ja, dit is het, hè. Oh, wat leuk. En dat is de slaapkamer. Oh, en meer heb je niet nodig? Ja, veel niet. Nee, we hebben een tv, ik heb mijn computer, ik heb mijn internet. Ik kan mijn zoon zien met Skype.
Ja, ach, wat leuk. Ik ben helemaal happy. En met goed weer, de ja, liefste boete. Of de pak zijn kleebuurtje. En de bus weg. Ja. Dus deze boer laat je meestal gewoon liggen en als je ja, ge weggaat dan pak je... Ja, hier neem je zoveel zin van de varen. Dus we pakken dat klimmetje. Ja, de varende bobslee. Ja, want, ja dat betekent goede runnings, goede vaart. Hè? Goede runnings, ja. Betekent ook een naam, zo werd zo gelang. Nee, ik bespreek denk ook in de foto. Oh ja, oh, dat is meer van de ogen. Maar dat is het niet. Oké. Nee, maar ik bedoelde eigenlijk, er is ook een film gemaakt, Hoed Cool Runnings. En dat ging over dat Jamaicaanse bobslee team. Daarom hebben we voor, ja, maar daar is hij van afgeleid. Ja, ja. Van daar ook die vlag. Ja. Hey, en onge Peter, is dat een beetje wel een avonturier, een vrijberg? Peter heeft op zijn 40ste over de wereld gezworven, zeg maar. Ja, had een goed borrel, had zijn eigen moest. Dus ik kost het zich permitteren. Maar ja, toen wou we toch zijn grond zetten. Ja. En dat heeft hem dus nu gedaan. Ja, want er moest wel een beetje avonturier zien om die buurtje zoet te verven als dat Peter gedaan heeft. Ja, maar dat heeft pa gedaan. Hè. Pa is vroeger schilder geweest. Nee, Peter. Oh. Peter voer alleen maar de met. We moesten hem omhalen. Ja, als u geeft dat weg. Maar dat heeft ze voor die kinderen over, of dat, ja, natuurlijk. Maar voor hebben maar één kijk. En ja, wat gaan ze nou doen? Ja, ik laat even kijken. En je ziet... Oh, is dat Lydia? Dat is Lydia en dat is Peter. Oh, geen wonder dat pa zit van we hebben een Indiaan in de familie. Ja, het is een geweldige vrouw. Dus, jouw lieve meid? Ja, heel erg leuk. Ik ben pas daar geweest, dus we hebben elkaar weer beter leren kennen. Oh. Dus, Is dat niet moeilijk, Annemie, dat je toch wel ver uit elkaar zit? Het is verschrikkelijk, maar mijn kind is gelukkig en dan gaat het. Ja. Dat is het. En ze komen toch over 14 dagen. Ja. Dus ik zou zeggen, het gaat nog eens langs. Want ze maken bij de buren, die groeten Albatros, die boot, daar maken ze logeren. Want die is 2 jaar geleden met me naar, naar Mexico geweest. Ja. En die zegt, ja, ik heb toen ook bij Peter gelogeerd. Dus ze kunnen een boot hebben. En ze maken hem zo lang hebben als tot zijn bestrijding. Ja. Nou, en dat zien zij zien door. Dus, denk je, Annemie, dat ze nog gaan trouwen, Peter en Lydia? Die zien nog getrouwd. Oh, ze zien nog getrouwd? Ja, dat is de trouwfoto. Och, ja, natuurlijk. Maar of we nog kindertjes krijgen, weet ik niet. Want Lydia is 40, Peter is 46. Dus weet ik niet, dat zien we wel. Ja. Ze zien gelukkig en dan gaat het nou. Hey, en is dat voor... Heb je nog meer kinderen als Peter? Nee, kom er maar in. Zou je wel heel geer opa en oma willen weren? Ja, het is natuurlijk leuk. Maar luister, als ze heen woonden worden toch anders. Hè? Ik kan niet even gauw overvliegen 11 uur voor op de baby te gaan letten. Hè? Dus ik bedoel, wat zal ik dat kindje zien? Eén keer in het jaar. Ja. Hij ziet gewoon. En op Skype, maar ja, dat is dan wel geweldig. Oh, kijk door, het zich te piepen ja, langs gestoken. Ja, Tom en Spiegel. Tom, volgens Annemie best ik zo ongeveer met de piep in de mond geboren. Ja, dat klopt. Ja. Ik ben nu 69 en ik geloof van 15 piep. Stiekem vroeger was het stiekem. Ik gewoon toch nog, als ik even achterlangs neem, Annemie. Ja, want Tom. Wat, je kent elkaar al vanaf dat je ongeveer 16 wordt? Nee, als kind al. Eigenlijk kinder. Ieder al kinder. Van op de blikkerij. Daar woonde hier en mijn tante had toch een winkeltje. Maar toen waren we voor z'n allen wel samen gespeeld hebben. Maar dat kan me niet meer zo brengen. dat is allemaal goed gekomen. En nog altijd gelukkig samen? Ja, absoluut. Ja? En een boer is niet gemakkelijk met een vrouw samen. Want dat is niet zo goed, hè. En in de winter zien we ook bij min 16. Dus ik bedoel, dat moest de binnenspel. Hé, is er voor centraal verwerming? Scrabble of ja, dat doen we wel. Dus dat heeft over goeie alles goed en blijft functioneren. Die goeie kar. Maar dan dat is toch wel de ultieme test voor een relatie, of niet? Als je bij elkaar zo op de lip zit, het kan zo. We wonen 33 jaar samen in de horeca gezeten. Ja. Wat heb je gedaan? Frituurwerk. Oeh. 8 jaar Pottenberg, 25 jaar Dalo. En heel leuk, altijd geweldig, gewoon gewoon gezellig met de klanten. Je hebt verteld, grijpje gemaakt, weet ze wel, vooral heel leuk contact. Want jij voorkomen ze doen en ik zeg, wie die komt gedrukt? Zeg jij jongens,
Dat is van bij. Dat dit hier is geweest. Dat hebben ze afgesloten. Missen ze dat contact dan niet met de klanten? Nee, zo, dat heb ik niet. Gelukkig niet. Hey, je hebt ze zo voor u. Zat, nee, dat viel eigenlijk reuze met. Nee, dat is wel. Dus Tom, er is zeker een frietpan aan boord. Ja, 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 een frieteur. Ja, alles is aan boord. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Nee, dat is ja, dus die kook, hè? Altijd. Ja, en zomer naar boven. Ja, hier is de kook. En dan had ik daar een grilke of een, ik heb ook een elektrische draad tot naar boven onder dat paraplu, zal ik zeggen. Dat is dus zomerverblijf. En daarom van nu alles touw. En anders wordt het vanavond zo warm. Nu wordt het best met, hè? Ja. Ja, en ja weer, het is tunnel best wel weer. We doen dus s'nachts. Die tunnel 24 graden. Water even het boot laten lopen. En dan zien we. Flutter van de bed toe. Ijskoud water over het dek. En dan kun je tot 7 graden, heb je dan minder. Wat is de poes? Kom mee. Dat is een water dadelijk. Als we een minuut van is goed. Ja? Okay. Hey. Maar niet koffie of zo? Veel te warm. Ja. Ja, maar warm moest met warm bestrijden. Nee. Hey, jongens, voordat we wat gaan drinken, mag ik ook feliciteren met dit prachtige plekje, met het uitzicht richting de groeven. Ja, dat vond ik, is echt zo. Dat is echt fantastisch. Dadelijk, nou, dat maakt niet uit. Dat is een kattenbroek. Moest dadelijk naar ons daarboven, hoe we normaal zitten. Ja. En ja, dan hebben ze dat hier de man dat doet zich. Ja. Dat is echt geweldig. Ja, daarom zien we ons zo hier. Nee. Dat is logisch, hè. Is die poes gebleven? Jongens, jongens, bedankt voor de gastvrijheid. Ja. En geniet ervan en geniet van elkaar. Nog u lang. Ja, dat doen we. Zeker.